Hallo iedereen, ik ben Jan en dit is het vervolg op waarom Minecraft beter is dan Stardew Valley. Dit is waarom Stardew Valley beter is dan Minecraft. Ik wil even zeggen, ik haat Minecraft niet. Het is samen met Stardew Valley mijn favoriete spel. Dit is allemaal mijn eigen mening. Ik ken Stardew Valley nog niet super goed. Dus als ik meer Stardew Valley speel, dan kan het zo zijn dat deze lijst een beetje verandert. Maar goed, laten we gewoon meteen beginnen met nummer 6. Het is rustgevend. Als ik Stardew Valley speel, dan word ik meteen weer helemaal rustig. Of ik nou in de mijn ga, mijn farm onderhoud of ga vissen, ik hoef nergens bang voor te zijn. Maar in Minecraft moet ik altijd overal opletten. Komt er geen creeper achter me aan die me in het gezicht gaat exploderen? Val ik niet in een ravine? Sla ik geen zombie piglin per ongeluk in elkaar met mijn zwaard? Soms zijn zulke dingen wel leuk, maar als ik me rustig wil voelen, ga ik toch liever naar Stardew Valley. Nummer 5, het verhaal. Als jullie de video van vorige week of twee weken geleden hebben gezien, dan denken jullie misschien van, wacht, was dit niet precies jouw punt in de vorige video? En ja, dat is ook zo. Maar zonder een verhaal weet je soms niet wat je moet doen. Het stuurt je aan, het laat je nieuwe dingen ontdekken. En soms geeft het je iets om te lachen. Nummer 4. Villagers. Wil je trouwen? Oh nee, dat is misschien niet echt een vraag waarmee ik zou moeten beginnen. Wil je vriendschappen sluiten met mensen? Wil je normaal dialoog horen in plaats van Nou, dan zou je beter naar Stardew Valley kunnen gaan. In Minecraft heb je villagers waar je mee kan ruilen. Maar het enige wat ze zeggen is In Stardew Valley heb je veel verschillende mensen met hun eigen dialoog, hun eigen schema's, hun eigen hobby's. Daarnaast kun je met ze vriendschappen worden door ze cadeaus te geven, door met ze te praten, door dingen voor hen te doen. En als je genoeg vrienden met ze bent, dan kun je bijvoorbeeld hun kamer in. Het is wel fijn om eens een keer een spel te spelen met mensen die echt lijken. Dus qua villagers is Stardew Valley wel beter dan Minecraft. Nummer 3. Seizoenen. Elke 28 dagen verandert het seizoen in Stardew Valley. Nieuwe vissen, seeds, forging items en meer. Seizoenen zou zo goed zijn in Minecraft. Je moet vooruitdenken. Is het de 24ste? Dan moet je geen seeds planten waarvan het 13 dagen duurt totdat ze gegroeid zijn. Ook dialogen veranderen, er zijn nieuwe cutscenes en nog veel meer. Ik ben benieuwd hoe de Stardew Valley winter eruit zou komen te zien. Nummer 2. Tutorials. Als eerste, Minecraft heeft van die irritante messages die niet weggaan, tenzij je bijvoorbeeld een boom aan het breken bent. In creative. Voor de rest heb je niet superveel om je te helpen met het spel zelf. En Stardew Valley heeft het dan weer wel. Het heeft een paar slimme manieren gevonden om je dus te helpen. Bijvoorbeeld, je kunt mail vinden in de vorm van reclames in je mailbox. Je hebt een tv-programma die heet Living of the Land. En die geeft je tips over hoe je bijvoorbeeld kan farmen en al dat soort dingen. Het heeft ook een museum vol met boeken die je kan opgraven die je ook weer tips geven. En zelfs villagers kunnen je helpen met bijvoorbeeld wat jij hen kan geven of wat jij anderen kunt geven. Dus dat zorgt ervoor dat je niet alles op hoeft te zoeken als je een nieuw item hebt. Het zijn creatieve oplossingen voor als je de fourth wall niet wil breken. En nummer 1, de muziek. Nature's Crescendo, Pelican Town, Star Lumpy. Allemaal geweldige nummers in de official soundtrack van Stardew Valley. Heb je wel eens Minecraft gespeeld met de muziek aan? Je bent een horde zombies en creepers en skeletons en drowned en Enderman en al andere mobs aan het vechten en opeens komt C418's Wet Hands tevoorschijn. Maar dat is dus niet zo in Stardew Valley. In de mines heb je een andere soort muziek dan in Pelican Town. En in de zomer heb je extreem vrolijke muziek. In de herfst heb je rustige muziek. Dat geeft zo'n mooie sfeer. En het beste is dat ik waarschijnlijk maar een klein fragment van alle muziek heb gehoord in Stardew Valley. Dus dat betekent ook dat ik een hoop nieuws te horen zou krijgen door het spel heen. Maar goed, dat waren de redenen waarom Stardew Valley beter is dan Minecraft. Ik kan nu de redenen naast elkaar leggen en erachter komen welk spel ik leuker vind.
Mhm. Oké. Okay. Aha. Ja. Oké, okay. Dus mijn conclusie. Ze zijn beide geweldig. Dat helpt mij niet superveel eigenlijk. Voor al mijn rust en vrede ga ik naar Stardew Valley. Voor al mijn creativiteit en ontdekking ga ik naar Minecraft. Maar goed, laat me weten welk spel jullie het leukste vinden in de comments of in de Discord server als YouTube weer eens mijn comments section heeft uitgeschakeld. Laat me ook weten welke stijlvideo's jullie het beste vinden. Want ik ben nu heel erg aan het zoeken naar een nieuwe stijlvideo die ik eigenlijk het leukste vind om te maken. Ik wil jullie dus bedanken voor het kijken. Geef een like en abonneer voor meer video's. Join mijn Discord server en dan zien jullie mij de volgende keer. Doei!